je er nou uit? Ik ben heel benieuwd. Mijn broertjes met op het moment dat ik nog mee gaan kijken. Want ja, ik ben benieuwd. Ik weet niet wie ze gaan reageren, want iedereen dacht al dat ik het was. Dus ik weet niet. Maar ja, dan is het voor dich dus natuurlijk, ja, voor die broertjes is dat dadelijk een hele verrassing. Maar denk ze dat ze gaat door hebben? Ik denk het niet. Alleen Keanu heeft het misschien een beetje door. Oké. Ja, en wie lang van tevoren kreeg je dat te huren? Dat je prins en prinses van de Erpkes werden? Ik ging niet zo lang geleden nog. Ongeveer 2 weken geleden of zo. Oké, ja, natuurlijk. Was je gewoon wat gelijk jaar natuurlijk. Ik twijfelde even, maar dan heb ik al ja. En bij mij gewoon het antwoord direct ja. Ik loos het blaadje voor en direct had ik er ja achter geplakt, alsof het gewoon op een blaadje stinkt. 1, 2, 3. Erpelkus wat letter. Nee, dat weet iedereen. Ik weet het. De prins heeft ook een lievelingsdier. En dat is? Moet ik even denken wie de liedje overgeven. En ik vliegen de vogel is net weer een tiger is zo groot. Dat is allemaal. Volgens mij is het op Prins Jury en de Prins Eerlijk. Kom maar aan. Moeder erop, die zeggen ook, dat heb ik in de hei. Dat heb ik in de hei. De Erpelkus, maar dat zit door je. Oh, hier zijn de prinses! Ben je honger? Dan moet hij wel de prinses. En omhoog! En omhoog, prinses! En omhoog! Prinses Eline! Originele Erpelkus sector. We doen ze niet op. Het is de originele. We geven de nieuwe ding. En veel plezier dit jaar. Yo!
eerste om jullie echt te feliciteren, dat hebben we net al gedaan. Maar nu gaat het terug de dadelijk even van de boer op Moelof. Dit vind ik dadelijk, dit vind ik ook leuker, maar dat vind ik dadelijk. Even geen boeis, hè? Ja, hier zijn ze. Maar doe maar ze om nog een keer. Doe deze voor de prins. En we gaan in één klapper op muziek of wat we zelf zingen. Oké. Goed, wat nog een beetje groeien met. Een beetje ook. Gewoon ik het proces in één doen. Zijn we klaar? Ja? Maar op video was het maar we nemen ze te wachten, maar het is er ook niet. Zeg niets meer, het maakt me zeer. Wij muziek en dan zal we nog niet meer. Zeg niets meer, er was alweer was we zeggen niets meer.